Angst voor slangen, ophidiofobie, is iets waar veel mensen mee zitten. En niet helemaal onterecht, want sommige van die beestjes die zijn natuurlijk wel giftig en zelfs dodelijk. Gelukkig zijn er daarvoor dan experten die ons veilig uit die slangenkuil doen kruipen. En een van die experten, dat is Peter Engelen uit As. Hij doet niets liever dan in het donker in een jungle op zoek te gaan naar nieuwe slangen. Peter, we hebben het al gezegd, jouw favoriete plek dat is de jungle en liefst by night. Liefst wel, ja, want dan zijn de meeste slangen eigenlijk actief. Zo gauw het donker wordt, er worden heel veel soorten actief. En dan heb je eigenlijk ook de kans om eigenlijk dagactieve slangen te vinden die ergens in een boom of in een hoekje liggen te slapen. Oké, en hoe zit dat in Limburg? Hebben wij hier veel slangen? Moeten de mensen bang hebben? In Limburg moet ik 's nachts niet op zoek gaan naar slangen, omdat het klimaat hier net iets anders is en de meeste slangen zijn hier dagactief. Dus maar er die zijn er kruipen dus rond. wel. Er zijn er wel. Eigenlijk is Limburg toch de Vlaamse hotspot voor de slangen. We hebben hier 3 soorten. En dat zijn? Dat is gevlekte ringslang en gladde slang. Dat zijn 2 inheemse soorten. En dan hebben we hier op het spoor in Hasselt nog een ontsnapte soort, een exoot. En dat is Chinese prachtslang. Oké, maar van die 3 soorten moeten we geen bang hebben. We moeten van die 3 soorten geen bang hebben. Ze zullen beide, als je ze vastneemt, maar ze zijn niet giftig. Oké. Het nadeel misschien bij gevlekte ringslang is, als je ze vastneemt, heeft ze zo de gewoonte om de inhoud van haar lichaam, of de inhoud, haar darminhoud eigenlijk over je af te spuiten. En dan kan je wel een paar dagen een minder aangenaam geurtje hebben. Laat me het zo stellen. Oké, en hoe kunnen die slangen hier gedijen? Ze hebben genoeg dingen om te eten dan in Limburg? Dus ze hebben meer dan genoeg dingen om te eten. Die Chinese prachtslangen die eten voornamelijk muizen en ratten. Ringslang zal zich dan iets meer bezighouden met kikkerspadden, salamanders. En die gladde slang eet dan hagedissen en muizen. Oké. Ik zei in het begin al, die ophidiofobie. Iets waar veel mensen wel last van hebben, of waar veel mensen toch schrik van hebben, zijn slangen. Is dat normaal? Ja, persoonlijk vind ik dat eigenlijk niet normaal. Maar ik ik denk dat heel veel mensen schrik hebben van het onbekende. En ook natuurlijk in heel veel andere landen waar wel veel giftige slangen zitten, worden kinderen al, of mensen van jongs af aan aangeleerd, blijf eraf, want het kan dodelijk zijn. Ja. Dus ik denk dat daar die angst wel een beetje van gegroeid is. En misschien ook iets meer terecht is, want hier in België moeten we dus duidelijk geen schrik hebben van slangen, maar zijn er in Europa en in de wereld, wat zijn daar dan de slangen waar we toch verder weg van moeten blijven? Ja, ik blijf nooit ver weg van slangen. En als je van de slang afblijft, dan ga je ook niet gebeten worden. En dan vormt het ook geen risico. Dikwijls de mensen die het meeste risico lopen zijn bijvoorbeeld mensen die op het land werken, theeplukkers of die paddenstoelen plukken en dergelijke, die dan toevallig op een slang, juist de slang vastpakken of het blaadje juist langs de slang wegplukken. En ook, er zijn heel veel beetgevallen eigenlijk van mensen die de slang willen doden. En die slang die dan in een hoekje duwen of drummen. En daar gebeuren toch ook wel vrij veel ongevallen mee. En in heel veel landen, flipflops, kent u wel, teenslippers. Ja. Is een van de belangrijkste schoeisels, denk ik, in veel landen waar heel veel giftige slangen zitten. En als je dan 's nachts eigenlijk rondloopt, en die slangen zijn nachtactief, en je trapt erop, dan kan je wel een enkel beet hebben. Oké. Er is 1 ding. Niet elke beet is een gifbeet. Slangen gaan heel zuinig om met een slangengif. Omdat ze dat nodig hebben als voeding. Dus als ze zich willen verdedigen en ze bijten, zit er ook kans in tot het eigenlijk een soort droge beet is. Zonder gifinspuiting. Oké. En als we het dan hebben over giftige slangen, wat zijn zo misschien de 3 giftigste slangen die we op onze mooie aardbol kunnen vinden? Ik denk dat we dan voornamelijk moeten kijken naar een soort zaagschupadder. Dat is eigenlijk een heel klein slangetje, tussen de 30 en de 50 centimeter, maar komt in veel gebieden zeer algemeen voor. En is vrij agressief als je daar te dicht komt of je trapt daarop. Dus dat heeft wel beet. En eigenlijk in heel de zone Afrika zit een soort pofadder. Ja, dat is een vrij dikke, vrij logge slang. Maar die komt eigenlijk ook voor tussen de huizen
dergelijke. Dus dat is toch ook wel Een gevaarlijke, ja. een gevaarlijke als je Als je ermee in contact komt, laat me het zo zeggen. En dan heb je voornamelijk in de Zuidoost-Azië cobras en dergelijke zitten. Ja, en je zegt het, slangen gaan niet zomaar bijten. Maar als je zoveel met slangen bezig bent, dan ben je toch ooit wel gebeten, neem ik aan. Ik ben nog nooit gebeten geweest door een giftige slang. Wel door iets licht giftig of zo, maar nooit door iets wat dodelijk giftig was. Oké, Ik ben zeer voorzichtig. Ja, dat is duidelijk. Of ik heb geluk Een gehad. slangenexpert, ja. Dat kun je ook wel... Die discussie is nog te de voeren. discussie is nog te voeren, inderdaad. Maar wat als een mens gebeten wordt door een slang, al dan niet giftig? Als het niet giftig is, ontsmet het gewoon en ga verder met je leven, zou ik zo zeggen. En als het giftig is, ja, moet je kijken, is het een droge beet, zonder gifenspuiting, ga verder met je leven. Is het een beet waar echt ook gif is meegekomen, dat ga je ook dadelijk voelen bij de meeste slangen. Zoek dan medische hulp en ga dan naar het ziekenhuis. Maar begin niet zelf te bricoleren door in te snijden, uit te zuigen en dergelijke. Dat gif verspreidt zich zo snel door je lichaam, tot eigenlijk uitzuigen en dergelijke. Die dingen die we vroeger zagen in de betere westernfilms, laat die achterwege en zoek gewoon medische hulp. Oké, dat is een logische oplossing. En ja, je hebt al serieus wat avonturen achter de rug op zoek naar slangen. Wat is zo het avontuur dat u het meest is bijgebleven al? Goh, ik heb eigenlijk al vrij veel avonturen gehad. Dus je zal de vraag stellen in welke richting ik moet gaan zoeken qua avontuur. Ik heb nu heel lang liggen zoeken achter... Ik denk dat ik 14 nachten heb liggen zoeken achter één slang. Die ik echt wou zien. Ik ken heel de berg en heel het pad uit mijn hoofd. Ik kan het hier nog natekenen hoe ik moet lopen. Ik heb dat rotbeest daar niet gevonden. Ik heb dat 100 kilometer uit de richting ergens anders dan wel toevallig gevonden. En welk rotbeest was dat? Dat was een soort nieuw beschreven, soort groene pitviper. Die foto staat ook op het Belang van Limburg. Voilà. Maar ik weet niet, heel veel van die dieren hebben enkel de wetenschappelijke namen natuurlijk. Dat is Trimeresurus ciliaris. Een soort eyelash pitviper, maar dan uit Zuidoost-Azië. Omdat je ook nog een eyelash pitviper hebt in Midden-Amerika. Ja. Dus, en misschien het spannendste wat ik heb meegemaakt was in Gambia, waar een lokale persoon had gezegd, ik heb een python zitten in een waterput. En ja, ik kon eigenlijk niks zien. En dat zijn putten, wat is dat, 1 meter doorsnee, 4 meter diep. En ja, ik zag eigenlijk niks zitten. En toen vroeg ik aan die brave man, heb jij een ladder of iets? Ja, ik kreeg daar dan een samenstelling van wat houten latten. Ja. En dan ben ik eigenlijk omlaag gekropen. Vrij benauwd, maar ik kan er wel goed tegen, omdat ik ook wel graag in grotten vertoef. En toen ik beneden kwam en ik bukte mij om zo onder dat richeltje te kijken, zag ik eigenlijk een mooie dikke pofadder. Dat is, like we juist hebben gezegd, een van die giftigere soorten van Afrika. Juist langs mijn voet liggen. En dan slik je wel even. Snel terug naar boven geklommen? Nee, ik gewoon een kort stapje achteruit. Want ik kon niet verder achteruit. En 1 trede hoger gaan staan even. Dus, maar ik heb ze er wel uitgehaald. Dat is zielig voor het dier, tot dat daar anders zat te verkommeren. Ja. Dus, en los van avonturen met slangen, kom je op al die avonturen ook wel met andere gevaren in contact, hebben we gelezen? Ja, wat noem je gevaren? In Zuidoost-Azië is het heel dikwijls olifanten. Ja, je volgt eigenlijk dezelfde paadjes die 's nachts die olifanten volgen. En daar zijn toch vrij veel, regelmatig ongevallen met olifanten 's nachts. En die dieren, ondanks het feit dat die enorm groot zijn, kunnen die toch enorm stil in zijn hoekje blijven staan. En als je dan te dicht komt, omdat je het dier niet hebt gezien of gehoord, dan kan dat wel enig gevaar opleveren. Dus dit jaar zijn we eigenlijk op een gegeven moment hebben gezegd, hier liggen iets te veel sporen van olifanten, misschien toch maar teruggaan 's nachts. Ja, en dan mensen. Hè. Mens is volgens mij een van de gevaarlijkste diersoorten die hier rondlopen op de aarde. Dus daar heeft wel al regelmatig iemand langs mij gestaan, voornamelijk dan 's nachts, met een geweer of een pistool met de vraag wat ik eigenlijk daaraan toen was. En wat misschien een normale vraag was, omdat je toch in die landen loopt daar toch ergens in the middle of nowhere, al dan niet bewust rond van private eigendommen en dergelijke.
Dus dat heb ik toch al een paar keer meegemaakt. Maar als je dan uitlegt en blijft vriendelijk, dan... So far, so good. Ja. So far, so good. Dus, En dan, om af te sluiten, nog een onmogelijke vraag. Heb je zoiets als een favoriete slang? Mijn favoriete slang is natuurlijk een slang waar je het langs achter moet zoeken. En die je nog niet hebt gezien. Dus, ik wil eigenlijk nog zo'n soort pit viper zien in Guatemala. Maar Guatemala is nu niet momenteel de beste plek om alleen rond te trekken 's nachts. Dus dat komt nog wel, zal nog wel op mijn lijstje staan. Nog heel wat jaren aan avonturen te gaan. Ik heb nog heel wat jaren aan avonturen te gaan, inderdaad. Oké, hartelijk bedankt voor de uitleg en de weetjes, Peter. Dat is graag En als gedaan. je meer over zijn verhaal wilt lezen, dan kan dat in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.